is CNN, the news with John Wingington. Good evening, this is CNN with breaking news. 本台消息，在所罗门群岛骚乱事件中受到冲击的13名广东籍华人华侨，乘坐中国南方航空公司的民航班机，于今晚6点20分安全抵达广州。这13人中，是从所罗门撤离到澳大利亚，从悉尼机场乘机回国的，另有2名华侨从悉尼乘飞往上海。东省侨办和中国南方航空公司明天还将从澳大利亚专机接回337名从所罗门群岛撤离的华人华侨。在所罗门群岛骚乱事件中受到冲击的13名广东籍华人华侨，乘坐中国南方航空公司的民航班机，于今晚6点20分安全抵达广州。Maar ik ben nou, ze binnen beturen nou eerst voor zaterdag. En dat is 26 heb ik er nou. En dan zijn er, dan moeten eigenlijk ook A en B, dan moet eigenlijk net zo voor B's wezen als A's. Op hier gekeerd. Dan heb ik hier de foto's nog, foto's. Zien dat je hier alleen zit en dan praat je normaal ook niet. En die weet het pas, deze die weet het pas vrijdagmiddag om 12 uur. Dat ze met doet, ja nee. Want ze werkt bij de gemeente. Nou, ik zei, dan krijg je toch altijd vrij? Maar dat was niet zo. Het ziet er nog net zo goed uit, hè? Ik was hier vanmiddag al bezig, had ik het hier weg en dan moest alles de bruut, want ze kwamen te maaien. 28 heel. Ja. Kom, dit. Ja, een beetje. Oh! Is nou weer scheef? Meer dik het uit. Ik heb een timmerman zo, Wim. Ik heb wel kijken. Ja, die komt. Je moet geen perk. Je komt op kwaadlijn toch? Daar heb ik veel in? Ja. Je kunt niet één groot veld maken. Nee, dat doen we ook niet. Nee, dat doen we ook Waar niet. is nou weer beginnen? Maar we Ja, doen geen kweel in daar, bij die kram. Ja, gewoon via de sector. alleen we moeten even meten van die lijn daarheen, 60 meter. Doe jij die, dan trek ik de lijn. Kun je toch gewoon, Ja, maar voor even en voor de achter gewoon de zekerheid. oren trekken? Ja, maar kijk, we moeten de voorlijnen ook even meten. Hè? Die moeten dezelfde afstand hebben. Ja, die lijn moet er eerst gemeten worden. Nou, we doen eerst de voorlijn.
had niet meer op je meten trouwens. Want ik had precies 28 per uur. Zo lijkt dat. Nee, ik had precies 28 per uur. Je moet toch nog vrij. Ja, hierheen! Oké, ja, nee, wat ik voor jou zijn. Ja. Dorps- en regiogenoten en de enkele Jelte die erbij is, Henk Haar, etc. Allen hartelijk welkom op deze partij met name van Wim Joostma. Hier staat er, de grote man van deze partij. Het is alle sprekers, goede sprekers in Tietjerk, in dit dorp, binnen mijn vakantie. Dat ten einde raad kan Wim Juster bij mij en zei, Borstel misschien even dat hier in het woord. Nou, ik zult nog beziekje. Ik dacht dat ik dat dan moest. Van Wim. Deze partij, die ontstaan is in Twatoen nadat de Internoordpartij die weer. Deze partij tussen Freule en PC. Maar dan net vooral van in wijzen. Het is wel zo dat het van deze omjouwing binnen jou en willen. En dat is toch belangrijk. Belangrijk ook, omdat wij dus het vaak houden over de leefbaarheid. En dit draagt toch een lief steentje bij voor de leefbaarheid in het dorp. Het is de 12e keer dat Wim Joostma deze partij organiseert. En ik vind dat wij beginnen met deze tijd met een liefst applaus voor Wim Joostma. Dat je mij de prijzen volgen. Net dat je wat leeuwen hier in de stad presteert. Doet het de prijs aan vangstnaam. En de beker hiernaast in de bosjes deponeerde. Ik denk dat dat wat mij valt, het is een mooie prijs, die meer vijf mijn huis. Alle heren ontvallen ons daar aan ons. Jem jaren staan alle leeftijdscategorie. En ik wil hem zeggen, geniet je van deze tijd. Neem nee de partij, de prachtige prijzen in ontvangst. Het kan los, alle jaren, dat wensen. Een sportieve midje en een mooie jong. Ik zou zeggen, nog en wel. Bedankt, mooi zijn je. Heel mooi. Maar we beginnen daar, perk 1 en dan naar 14 toe. En na de tijd even de stand inleveren en de bal. Snelheid, oh! Uit! Heb ik nou? Ja. Oké. Ja, nou moet het wel opstaan. Echt op een mooie maatloop, hè? Ja. Oh, weet ik voor. Ja.
Dat is een rimpje. Ja, best wel. Nee. Nou kan. Ja, dat is heel jammer. Nee. Nou kaas komt, hè? Ja. De kaas bij. Staat wel hard. Ja. 'Ja, ze pakken hem wel. Oh, die zit erin. Ja, die jongen. Ja. ...23, 25, 27. Ben mijn best vanaf die kant begon te tellen. En waarom? Daarvoor. Oké. 12. Reiner die moet tegen... Oh ja, die moet tegen een van hun. Dat is nog niet bekend. Klopt het precies? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, met 7. En maar 12 weten we dan niet. 12 die is nog bezig. Wist dat naar de PC was, Ben? Ja. Hoe was dat daar? Ik heb die mist. Ja, ik heb daar niet zien. Nee. Was dat er niet? Nee, wel niet. Ik moet de televisie zetten. Oh ja? Ja, maar niet zoveel. Je hebt het ding door gehad. Dat u. Hey, wat borg je? Schaap. Zit maar ik het aan ons. Mooi keer. Kijk eens, zaken we die? Zijn we er toch? Ja, alsjeblieft. Ja. Sorry. Hé?
Ja. Heel goed. Posso, give me uma. Dom. Misschien gaat er niet gebeuren zo.